This is the energy vibration Lezing voor de Waterman Sun, Moon, and Rising sign for the week of de 22 tot en met 28. In deze week hebben jullie mee te maken met een rammelie of boodschap persen in het verleden. Informatie komt uit over de samenwerking en hoe rammelie of boodschap persen en een steermaker of stembok persen tussen de leeftijd van 18 en 50 of heel veel geld genomen en gestolen. Deze mensen hebben gewerkt met some sort of organized crime, some sort of oplichting praktijk. En ze hebben heel veel mensen opgelicht. En nu, de informatie is nou uit. Zijn ze je familielid of vrienden? Je komt hier achter om te weten over een rammelie of boodschap persen samenwerken met een steermaker of stembok persen en hoe ze in het verleden hebben heel veel geld opgelikt. Oké. Zakenmannen, je gaat heel veel geld verloren vanwege door informatie komt uit over some sort of deceptive spel dat is gebeurd. Mensen is nou van op de hoogte. Dus we gaan even kijken. De Raad van Fortune is hier. En de Raad van Fortune brengt some sort of informatie uit en moeilijkheid voor een rammelie of boodschap persoon. Mensen is nou van op de hoogte over deze deceptive persoon. Wie is deze persoon en wat ze heeft gedaan. En hoe ze creëren some sort of a stad voor zichzelf onder false pretend. En mensen recognizen, this is niet de juiste persoon. Oké. Dan zien wij, licht is verschijnd over 3 mensen dat have creëerd some sort of deceptive spelletje. Mensen is nou van op de hoogte, 3 mensen dat creëren some sort of a probleem. Probeer om deze problemen weg te lopen, maar ze wordt geblokkeerd. Mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje. Some sort of a onderzoek was creëerd. Mensen nou heb gezien, deze 3 mensen, hoe ze creëren some sort of a criminal network om mensen op te lichten en geld van mensen te nemen. En now it is all out. Dan zien wij dat sommige van jullie proberen some sort of a genezing balance in some sort of a problemen dat je heeft meegemaakt met een rammelie of boodschap persoon en a steermaker of stembok person, with zus, siblings, that sort of a thing. Your broer of zus, nichtjes, neefjes, and that sort of a thing. Balance komt in. Ik zie verdriet voor deze jonge steermaker of stembok person en deze rammelie of boodschap person van wekens wat ze hebben gedaan. En we zien some sort of a onderzoek komt uit. De onderzoek laten verschijnen. Een groep van netwerk van mensen dat creëert some sort of oplichting praktijk. En mensen is nou van op de hoogte. Licht is nou verschijnt. Mensen nou komen achter de oneerlijk spelletje van deze persoon. En recognize dat deze persoon samen met deze persoon heeft gelogen en creëert some sort of oneerlijke situatie. Jullie mensen. Jullie watermensen komen bovenuit. Je winst en je droom komt uit dat de oplichting partij is nou boven water gekomen. Je wordt hier van deze situatie weggehaald. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte hoeveel geld was genomen en gestolen door een organisatie. Van een groep of mensen dat creëren some sort of a issue en problemen. De waarheid is nou boven water. En ik zie dat er is geen nieuw start voor deze mensen, maar voor jullie Waterman mensen wel. Sommige van jullie Waterman mensen zoeken innerlijke kracht, maar het gaat goed komen. Conflict tussen vrienden is hier. En conflict tussen een steermaker, stembok en een rammelie of boodschap persoon. Deze zijn mensen tussen 18 en 50. Verdriet voor deze mensen, omdat mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje. Ik zie dat een nieuw offer komt voor jullie Waterman mensen vanwege doordat
die heeft nou gezien hoe deze mensen hebben je tekengewerkt en hoeveel geld hebben ze van jou opgelegd en genomen. En nou mensen gaat de issue en de situatie recht gaan zetten. Dus het is een fijne week voor jullie, omdat de waarheid is nou een beetje boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijke spelletje van deze mensen. Licht is verschijnd. De waarheid is nou, ze kan echt niet zichzelf uithalen, want mensen nou hebben allerlei informatie en zien allerlei informatie over deze mensen. Dus ze hebben genoeg om ze om te pakken en dat is goed. Zakenmannen, mensen komen achter dat jullie hebben heel veel geld opgelegd duur de tijd. Dus een heel lange tijd dat jullie zakenman was aan het zaken, aan het doen. Dat jullie hebben heel veel geld verdienen aan de false pretend. Dit gaat ook even uitkomen. Dames en heren, show je liefde bij thumbs up. Namaste, tot volgende week. Welkom dames en heren, deel deze video. It is the week of 22 of February tot en met 28 Februari. It is a week waar er is conflicts over heel veel geld. Sommigen van jullie dat is getrouwd met een rammelie of boodschappenman. Er is heel veel problemen. Wie heb je mee te maken met in deze week? Een rammelie of boodschappenman en een vrouw. Deze mensen zijn 50 jaar en ouder. And you have a young crave mensen. En ik zie deze young crave mensen wil een excuses aanboden aan een stiermaker of steenbok person. Deze person is niet open daarvoor. Dus alsjeblieft niet. Sommigen van jullie wil some sort of een genezing tussen u en een stiermaker of steenbok person. Misschien is je moeder of je moeder, je schoonmoeder. Maar nee. Deze persoon is zit jullie te helpen, maar ze wil echt geen connectie met je partner. Dus, a tower moment is here. En a tower moment gaat effect. En rammelie of boodschappenman. Deze man was je grootste vijand. En een vrouw. Een man en een vrouw. Rammelie of boodschappenman was je grootste vijand. A tower moment komt op voor allebei. Some sort of een geheim over zijn familie is uitgekomen. Mensen zien de netwerk en weten wie deze mensen zijn. Hoe deze mensen zijn. Netwerk en connected. En dat ze zijn gewoon familielid. En mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijk spelletje. En dit komt uit maandag en dinsdag. Woensdag en donderdag heb je mee te maken met je in-laws en de familie. Dus jullie tweelingmensen wil en kom achter some sort of een geheim over je partner. Dat is een crave. En hun family. En recognize some sort of a leugens, oneerlijk spelletje. Dat heel veel geld was opgelikt. En mensen is nou van op de hoogte. De orbe spelletje dat was creëerd. Informatie komt uit over een visman en zijn familie en vrienden. De oneerlijk spelletje van deze man en wat deze man heeft gecreëerd. Dan mensen is nou van op de hoogte. Dat een stiermaker of steenbok helpt. Probeer sommige van jullie tweeling te helpen om some sort of oneerlijk issues te balanceren. Dus het probleem is dat some sort of oneerlijk spelletje was creëerd tegen sommige van jullie tweeling. En deze vrouw heeft ze ook gedraaid en probeer u te helpen om some sort of issues to resolve. Als je ouders is, je moeder is een rammelie of een boodschapper en je vader is een viskreef of scorpionnetje. Een tower moment komt op. Ze huwelijk komt tot een einde. En some sort of unfair spelletje dat de twee heeft gedaan. Een tower moment komt op voor de mens. De geheim van een rammelie of boodschapperman is nou uit. Mensen is van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. Tegen een stiermaker, steenbok vrouw en haar kind. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje.
A tall moment komt op voor een family. En het is, als je moeder is een ramli of een boodschatter, a tall moment komt op voor the family vanwege some sort of an unexpected spelletje that was created, that deze vrouw have creëerd. Mensen is nou op de hoogte. Welcome, this is the energy vibration Lezing for the week of February 22 to 28. Het is de 8e week. Dames en heren, wees mensen, wees voorzichtig. The end is coming in for a crave person. Deze vrouw is een crave, vis, crave of scorpion, as a fast eind come in for this person. Sommige van jullie, als je, this is je vrouw, of this is a tante of a moeder, some sort of a fast eind with a contract come in for deze persoon. Dan we recognize some sort of a logens from a ramli of boodschap persoon. Deze vrouw is 50 jaar en over. Deze vrouw, mensen have een onderzoek geplaatst bij deze persoon. Mensen recognize dat deze persoon samen met deze jonge dame geld kan verdienen. En het is niet in a correct way. Okay, dus als je ziet, deze persoon is connected to jullie weegschaal, misschien een zus of een vriendin of zo, is onderzoeken van some sort of logens en deceptiveness. En sommige van jullie weegschaal, deze vrouw heb je in geroch gestoken. Een onderzoek is nou geplaatst om deze vrouw. De energie van de week is over geld. 2 keer de energie from the eind komt op. Waar sommige van jullie iemand worden ontslagen en jij krijgt de positie, oké? A cycle is now over for some sort of a contract en relatie met een vrouw. Deze vrouw is een viskreef of scorpionetje. Some sort of a moeilijkheid met werk voor een steermaker of steenbok man. Mensen is nou van op de hoogte, some sort of a unfair game van deze man. Misschien is je schoonvader of het is je vader. However this is, ik zie dat some sort of a eind. Ik zie dat sommige van jullie moet deze man gaan helpen met some sort of financial problemen. Sommige van jullie, deze man is een maag man. En ik zie dat deze man en zijn partner en zo komen in financial problemen. Omdat some sort of informatie is uitgekomen wat deze man heeft gedaan. Okay? So some sort of a cycle wordt gehover. En een bank financial institute gaat je helpen om even geld terug te krijgen van deze mensen. Een beslissing met een family en een family business komt op. Heel veel emotie in deze week. Met een family en een family zaken. Oké? Dus recognize dat. Dan we hebben deze jonge persoon is ken je kinderen. Als je kind is een ramli of boodschap person, een jongen of een meisje, some sort of emotional problem en heel veel problemen met geld kom even boven water. Mensen is nou van op de hoogte en have gezien some sort of unfair game spelletje dat deze person heeft gecreëerd en hoe deze person heeft geld verdiend over de rug van andere mensen in een foute manier. Het komt even boven water. Sommige van jullie dat werken in een ziekenhuis of zo. Ik zie emotie. En de emotie kan dat heel veel mensen komen binnen. Sommige van jullie have some sort of an emotional issue met je man. Dat is een steermaker, steenbokker. Mensen komen achter wie deze man is. Een contract wordt behandeld voor deze man en zijn vrouw. Omdat ze recognizen dat deze man en zijn vrouw was niet eerlijk en oprecht. Een cycle is over voor deze man en zijn vrouw. Een cycle voor een family. En deze family en de financial situatie over deze family hebben some sort of a financial situatie gecreëerd. De logens en deceptiveness van een ramli of een boodschapvrouw
samen met een oude vrouw. En nou deze twee mensen zijn onder soms zwaar onderzoeken over de logens en deceptiveness. Een family business kunnen tot het eind komen van wekens door een jonge familielid. Dat is een rammelie of een boodschap, dat wil ze eigenlijk weg en afgelogen. En dat behind een family zaken. Sommige van jullie, als je bent op zoek naar werk, je krijgt een offer in deze weken. Geld is de sprekende en geld is het probleem en sprekende met kinderen, met je vrouw en dat soort van situatie. Nou, de veer van zware is dat sommige van jullie hebben echt issues met je partner, met je relatie. Emotional issues komen even boven water, oké? Heel veel van jullie dat is in een relatie met een stiermaker of steenbok hebben some sort of problemen thuis of met een bank, financial institution. Of je gaat even achterkomen over some sort of a deceptive play van je moeder. En de leugens van je moeder of een rammelie of boodschap person. Dus some sort of informatie komt best wel uit over een rammelie of een boodschap person. Mensen is nou van op de hoogte en kom achter dat deze vrouw heeft gelogen. Oké, en deze vrouw heb je in je rug gestoken. Deze vrouw heeft gelogen. Deze vrouw is van op de hoogte. Some sort of an unfair spelletje dat was creëerd met heel veel geld. Dat heeft mee te maken met een jong rammelie of boodschap person. En een groot onderzoek is op de plaats steken sommige van jullie vriend of vriendinnetje. Dat is een rammelie of een boodschap omdat ze recognize de leugens en deceptive spelletje van deze persoon. Dus het is een week waar heel veel van jullie kom achter dat visschweef of scorpion worden op voet ontslagen. Sommige van jullie komen achter dat een rammelie of een boodschap person heeft jullie rok gestoken en geld gegeven aan een andere persoon. Dat was niet jou. Alles komt uit omdat nou een groot onderzoek is geplaatst tegen deze persoon en mensen is nou van op de hoogte dat spelletje van deze persoon. Dames en heren, thumbs up en deel deze video. Ik spreek jullie volgende week.